kijkers. De ACS Expo is nog steeds in volle gang. En een van de bedrijven die daar vertegenwoordigd is, is het bedrijf Costco Shipping. En we gaan praten met de sales officer van Costco Shipping. Dat is de heer Irvin Sheukalam. Meneer Irvin, welkom in ons programma. Dankjewel. Als we praten over Costco Shipping, waaraan moeten we denken? Wat voor bedrijf zijn jullie? Wat doen jullie? Oké, om het heel simpel uit te leggen, Costco Shipping is een transportbedrijf voor volle containerladingen. We zijn voornamelijk gespecialiseerd in het transporteren van volle containerladingen vanuit het Verre Oosten. Je moet denken aan China, Maleisië, Thailand, Japan. Maar we doen ook wel Europa, Latijns-Amerika, Caribisch gebied en een deel van Midden-Amerika. Waardoor wij de klanten dan faciliteren om hun ladingen door middel van container te transporteren van en naar Suriname. Ja, u zei dat jullie al samenwerken met landen in het Caribisch gebied ook, los van het Verre Oosten en andere gebieden. Maar waarom vonden jullie het nog belangrijk om op deze expo aanwezig te zijn? Dat is een hele goede vraag. Costco is, morgen zijn we, bestaan we 6 jaar in Paramaribo, Suriname. Dus Costco al veel langer, want we zijn agent van het groter geheel. En een beetje om de bekendheid te vergroten onder de samenleving, maar ook om zelf staan te kijken wat allemaal de nieuwste ontwikkelingen zijn en ook de wensen van de markt, dan vonden we het nodig om ook aanwezig te zijn, om dan zo de inzichten te kunnen gaan verschaffen. Met die verstand hebben we dan besloten om ook bij de beurs aanwezig te zijn. Ja. Welke diensten bieden jullie aan op de beurs? Dus we promoten eigenlijk de diensten die we al doen, natuurlijk het transporteren van en naar, en dan kijken we dan met name voor de export wat we kunnen gaan betekenen. Import kunnen we ook wel faciliteren, maar de focus is dan meer export nu. Om te kijken van wat zijn dan de wensen van de mensen, gaan zij naar gebieden die wij kunnen accommoderen en dan proberen we een passend voorstel te doen. Ja, zijn er misschien nieuwigheden die jullie gepland hebben voor de toekomst? Er zijn een paar dingen in de planning. Die kan ik nog niet helemaal prijs geven omdat het nog in de pijplijnen zit. Ja. Maar te zijn de tijd komt dat wel dan naar voren. Maar voor nu is dit het een beetje. Ja, u zei dat het bedrijf 6 jaar bestaat. In Suriname. Als we de revue laten passeren, hoe is deze 6 jaar verlopen voor het bedrijf tot nu toe? Ik ben er ongeveer 1,5 jaar, dus ik kan dan van die periode dan gaan meepraten. Kijk. Een aantal bedrijven in Suriname, wanneer ze dan pas beginnen, dan heb je dan de kinderziektes en dan moet je dat alles gaan uitwerken. Die fase dan zijn we dan reeds gepasseerd. We zijn al redelijk bekend bij de doelgroep, bij de samenleving die in de scheepvaart zit. Maar we kunnen altijd kijken wat we beter kunnen doen. En het is heel erg dynamisch, van alles veranderen, dus je moet ook dan ook met de tijden meegaan. Ook met de wensen van de klant kijken als je die kan faciliteren. Dus we blijven leren, we blijven ons aanpassen en we blijven proberen om onze dienstverlening steeds te gaan verbeteren waar mogelijk. Met focus daarop dan proberen we voor te borduren en dan hopelijk lukt het dan ook nog wel. Ja, tijdens deze ACS-conferentie is de focus meer op verbeterde verbindingen. Denkt u dat Costco Shipping daaraan kan voldoen? Zeker wel, want ondanks we al 6 jaar er zijn, dan je bent nog niet bij iedereen bekend. Dus er zijn natuurlijk, we hebben genoeg mensen gesproken die al importeren en exporteren van landen die wij kunnen accommoderen. Maar dan waren ze dan nog niet op de hoogte. Dus we brengen dan hun ook in de gelegenheid om middels Costco gebruik te maken van die verbinding. En dat is natuurlijk ook goed, want dan heb je dan niet alleen Costco, maar je hebt dan ook andere shipping lines. En dan kan de klant zelf ook gaan kijken van, weet je, wie doet het beter of welke is beter voor mij. Ja. Op die manier proberen wij onze inbreng ook te geven. Ja. Meneer Irvin, tot slot, had u nog wat toe te voegen? Het is wel een beetje alles gezegd, maar laat me het toch weer eventjes in het kort herhalen. Dus als er iemand is die geïnteresseerd is om zijn of haar containerladingen, volle containerladingen te importeren of exporteren vanuit Suriname, kunnen ze altijd eventjes contact opnemen met Costco. We staan aan de Havenlaan Zuid nummer 12 naast de Hakerinbank. Dus je mag altijd binnenlopen. Je kan ons ook bereiken op het nummer 8409058.
Of een e-mail sturen naar costco.paramaribo@surinameportservices.com. Het is wel een mondvol, maar we zijn op Facebook ook te vinden. Okay. Dus de mensen kunnen ons vinden en dan kunnen we altijd eventjes kijken wat we kunnen betekenen. Nou, dat is allemaal heel mooi gezegd, meneer Sjeukalam. Dank je wel. Graag gedaan. En succes verder met Costco. Ja.